Hey jongens en meisjes, zijn jullie nou nog steeds thuis aan het werk? Dat duurt wel lang, hè? Gelukkig nog maar een paar dagen, dan is het vakantie. En ik hoop echt dat jullie na de vakantie gewoon weer lekker naar school kunnen. Dat jullie de nieuwe school kunnen zien. Dat zou leuk zijn. Nou, de afgelopen maand is er natuurlijk keihard gewerkt om die nieuwe school helemaal klaar te maken. En een van de personen die heel hard verhuisd heeft, is de directeur, juf Renate. Oh, juf Renate is zo druk geweest. Maar nu is er op de laatste dag van de verhuizing helaas een klein ongelukje gebeurd. Juf Renate is per ongeluk in het aquarium gevallen. En daarbij heeft ze haar been op 3 plekken gebroken. Ja, heel vervelend natuurlijk en heel erg lastig. Want hoe moet je nou directeur zijn als je niet eens kunt lopen? Nou zat ik te denken, zou het misschien een idee zijn als jij voor de komende maand de nieuwe directeur zou zijn? Gewoon even een maand lang juf Renate vervangen. Dan moeten we natuurlijk wel weten wie van jullie allemaal de beste nieuwe directeur zou zijn. Hè? En daarom is mijn opdracht voor jou. Schrijf een brief waarin je vertelt wat voor goede schooldirecteur jij zou zijn en wat jij allemaal zou veranderen. Wat voor goede regels zou jij invoeren? Wat voor strenge regels? Wat mogen de kinderen absoluut niet meer eten in de pauze? En wat moeten ze juist wel eten? Waar mogen ze niet meer op trakteren? En waar mogen ze wel op trakteren? Hoe lang worden de pauzes en de vakanties? En wat voor speciale grappige regels heb je? Schrijf het allemaal op. Jouw plannen als een nieuwe schooldirecteur. Je mag er ook een tekening van maken. En stuur het naar mij toe. Ik ben heel benieuwd, want dan ga ik de nieuwe schooldirecteur voor de Farm Summerborg uitkiezen. Hey, tot ziens allemaal en alvast fijne vakantie. Doei!